Het is zaterdag 15 augustus 2020 en dit is de camperplaats Braunach in de buurt van Bambij. En hoe kom je hier? Ik zal het vertellen. Trouwens, hier staat dat er maar 8 campers mogen staan. Nou, hier staan er zeker 12. Dus het kan ook nog. En ja, eigenlijk wilden we naar Bambij. Die staat op de lijst van Werelderfgoed. En dan wilden we de binnenstad bekijken, maar daar is een camperplaats die is zo klein en die was natuurlijk vol. En dat hadden we al gehoord. En toen zijn we een beetje hier rond gaan rijden en toen zijn we in Braunach terechtgekomen. En waar ligt dat nu? Dat ligt aan de Main. Het is eigenlijk een 3 rivierenstad aan de Braunach, aan de Main. En het derde rivier ken ik niet. Dan moet ik nog kijken. Ik geloof dat is de Lauter of de Reepnet. Ik weet niet precies welk rivier dat is. Maar dat maakt ook niet zoveel uit. In elk geval zijn we hier terecht gekomen. Je hebt hier stroom, water, vers water. Je kunt je toilet kwijt. En het kost niks. Zemmer gratis dus. En we hebben een heel mooi plekje gevonden. En waar is dat? Dat gebergte hier heet Hasgebergte. En dat gebied is Frankenland, Frankische Schweiz. En dat ligt dus ja, in de buurt van Bamberg. Het is 15 kilometer van Bamberg. En daar zijn we terecht gekomen en dat is hier zo mooi. Ik laat je dat stadje even zien. Dat wij besloten hebben nog een dag langer te blijven. En hier een straat te gaan rijden, een vakwerkstraat. Hier in de buurt. Je komt dus door allerhand leuke plaatsjes met vakwerkhuizen. Dus dat gaan we doen. En nou ja, morgen gaan we alweer één verder. En dan laat ik je ook nog andere dingen zien hier in de buurt. En waarschijnlijk, als je hier doorrijdt, dan kom je op een gegeven moment bij de Rhön uit. Of je gaat van hieruit naar de vroegere DDR, naar Thüringen. Dat kan je ook van hier doen. Wij weten het nog niet precies waar we naartoe gaan. Maar dit was even een verrassing. En we zijn eigenlijk heel blij dat we per toeval hier terecht zijn gekomen. Kijk, een poedel Ruby zoekt natuurlijk zijn baasje. Want die was even 6,5 minuten weg. Dat kan eigenlijk natuurlijk niet. En nou, wij zitten hier al aan een drankje, een spa geel. Anders drinkt bier altijd uit een champagneglas. Maar dat is ook lekker. Nou, zo ziet het er dus hier uit. En direct vanaf deze camperplaats gaat het naar de Altstadt van dit plaatsje. 250 meter. Ben benieuwd. Dit was dus het verslag van Braunach, de camperplaats in Braunach en het stadje. Mooi hè? En nu, morgen gaan we verder. Je hoort nog. Beste camperaars, een prettige dag. Dag.